Allahu, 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 Allah, Allahu, Allahu, Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. أما بعد. Geliefde broeders en zusters. In de serie over de rahma van Mohammed sallallahu alayhi wa sallam en zijn omgang en karakter met verschillende doelgroepen hebben wij stilgestaan bij Mohammed sallallahu alayhi wa sallam tegenover zijn vijanden. En hebben wij in de laatste khutbah stilgestaan bij Mohammed sallallahu alayhi wa sallam hoe zijn rahma was in omgang met kinderen. En vandaag staat een nieuwe doelgroep waar we door het tijdgebrek maar weer een paar flitsen van zullen nemen om te kijken hoe was het karakter van Mohammed sallallahu alaihi wasallam, hoe was de akhlaq van Mohammed sallallahu alaihi wasallam, hoe was de omgang van Mohammed sallallahu alaihi wasallam, maar dit keer met eigenlijk ons allemaal. Dit keer met de zondaren, dit keer met de mensen die fouten begaan, want niemand onder ons is vrij van fouten. En zoals hij aan ons ook heeft geleerd in de hadith die de kleinste onder ons kennen en iedereen jong en oud al kan memoriseren zelfs. Namelijk, kullu bani Adam khata, wa khairul khata'ina tawwabun. Iedere zoon van Adam is een zondaar, is iemand die fouten maakt. En de beste onder hen, de beste onder diegenen die fouten maken zijn zij die berouwvol terugkeren naar Allah. En hij vertelt ons ook dat als wij een volk zouden zijn dat niet zou zondigen, dat niet Ma'asiyah zou hebben, geen zonde, geen tekortkomingen, dan zou Allah Azza wa Jalla weg hebben. Dan zou Allah Azza wa Jalla jullie weg hebben geveegd. En met een volk komen wat wel fouten maakt. Maar die dan, yastaghfiruhu fayaghfir lahum, maar die dan Allah om vergeving vragen en Allah hen dan vergeeft. Want Allah houdt ervan om te vergeven. Dus Mohammed zoals die jou en mij al vertelt, dat wij alle zondaren zijn en tekortschieten, dan moeten we natuurlijk inzoomen, hoe ging hij dan met deze mensen om? Want als wij inzoomen op hoe wij dan mee omgaan, hoe wij omgaan met broeders en zusters die fouten maken, hoe wij omgaan met broeders of zusters die zondes hebben, die dag na dag, in dag uit misschien tekortkomingen hebben, misschien los van onze kinderen alleen al, maar in onze hele omgeving, dan zie je dat we ver weg zijn van de rahma van Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Moet je eens voorstellen dat iemand in het gebed staat. En deze persoon is eigenlijk nog nieuw in de islam. Hij staat in het gebed. En als hij op een gegeven moment in het gebed staat, hoort hij iemand namelijk niezen. En deze Muawiyah ibn al-Hakam, een bekende hadith, die geeft aan, op het moment dat ik iemand hoorde niezen, wat ik heb geleerd als iemand niest, zeg je, yarhamukallah. Dit is mijn informatie, dit is mijn kennis op dit moment. Dus wij zijn in het gebed en ik hoor iemand, Hajju. En ik zeg in het gebed tegen, yarhamukallah. Op dat moment toen ik in het gebed zei, yarhamukallah, deden sommigen zelfs in het gebed al mij aankijken. En anderen die binnenkwamen, die keken mij aan. En hij, eigenlijk zoals wij vandaag de dag zouden kunnen zeggen, als blikken konden doden, was ik op dat moment al helemaal dood. En hij zegt, hij vindt het vreemd, waarom kijken jullie allemaal? Wat is er met jullie? Dus hij gaat zelfs meer praten. Wat is er met jullie? En op het moment dat hij dat zegt, dus in het gebed, beginnen ze zelfs op hun handen, op hun benen te slaan. Zo van, shh. En hij begrijpt er helemaal niks van. Ik wilde iets goeds doen. Ik heb geleerd als iemand niest, moet ik yarhamukallah zeggen. Nu doe ik dat. En kijk hoe iedereen mij aankijkt. Ik zei eens tegen hen, wat heb ik fout gedaan? Niet dat ze me zeggen, dit heb je fout gedaan. Ze gingen zelfs nog erger. En hij voelde zich heel slecht. Hij zegt, madame, wij doen assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. En dan komt de beste der leraren. Dan komt de beste der mensen op mij af. Degene die op de beste wijze weet hoe je iemand moet verbeteren. Niet zoals de rest misschien deed. Hij zegt, hij komt naar mij toe en glimlacht eigenlijk in mijn gezicht. En zegt op een hele zachte toon, inna hadhihi salat, dit gebed,
La yuslihu fiha shay' min al-kalam. In dit gebed mag je niet praten. Klaar. Dit is een gebed dat niet met kalam al-nas gevuld moet worden. Innama huwa at-tasbih wa at-takbir wa qira'at al-Qur'an. In dit gebed zijn maar 3 zaken eigenlijk geoorloofd. De tasbih, de takbir, Allahu Akbar, en de Qur'an die je reciteert. Dat zijn de enige woorden die je wel mag zeggen in dit gebed. Moet je eens voorstellen, hij zegt, ik heb op dat moment niet gehoord. Wat heb je gedaan? Ik heb geen stemverheffing gehoord. Ik heb niet een boze blik gehad. Ik heb niet van, je dommerik. Daar wordt zo aan met het arsch aangelach. Of domhoofd of dikhoofd. Wie doet nou zoiets? Hoe kun je nou zo stom zijn? Het allerbelangrijkste in de islam is het gebed en je gaat aan praten. Nahshemtish. Als dit kon je geen kennis op een jaar. Al deze zaken heeft hij niet gehoord. Al deze zaken zou hij eerder van ons hebben gehoord. Maar niet van Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Mohammed sallallahu gaf hem zelfs niet de blik die de Sahaba gaven van wat doe je? Met een glimlach, want hij kende het niet. En zo leert Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Soms begaan mensen fouten in jouw omgeving. Wallah, ze hebben niet eens door dat het haram is. Ze hebben niet eens door dat het fout is. Maar jij en ik hebben misschien al het beeld. Nee, hij is fout bezig. Heb je hem of haar gevraagd überhaupt of hij weet of het halal of haram is? Heb je hem of haar überhaupt de kans gegeven om uitleg te geven? Want dan begrijp jij, zij weet helemaal niet wat ze doet eigenlijk, of hij weet helemaal niet wat hij doet. Nee, maar wij oordelen al zo snel en we zijn heel snel, het liefst willen we iemand met de grond gelijk maken in plaats van verbeteren. Mohammed sallallahu alaihi wasallam leert ons hier en deze Muawiyah ibn al-Hakam zei, ik heb nog nooit zo'n les gehad van de beste der mensen op een zachtaardige manier. En dan gaan we verder. En dan zie je dat in eenzelfde setting eigenlijk. En een verhaal wat bekend is. Maar niet bekend vanwege het verhaal. We moeten inzoomen en lessen eruit trekken. Want het verhaal kent iedereen. Het verhaal kent iedereen dat de Sahaba bij elkaar zitten bij Mohammed sallallahu in de moskee. En dat op een gegeven moment iemand binnenkomt. En zij kijken en ze zien dat is een vreemde, dat is een Bedouine. Het is niet iemand van de Sahaba die altijd aanwezig is. Die is op doortocht. Ineens ziet hij een gebouw. En dat gebouw, hij ziet daar palmboomstammen. Hij ziet daar eigenlijk een hoekje. Hij loopt binnen, hij ziet mensen zitten. Maar van zijn natuur rent hij naar de hoek om daar wat te doen. Niet de Koran te reciteren. Niet de 2 raka'at te verrichten. Niet misschien alleen maar zelfs een ander gebed van een andere religie of wat. Nee. Om daar deze heilige plek, om daar, a'azzakumullah, te urineren. En daar gaat daar plassen, a'azzakumullah. Zo is de hadith, ik ga er niks moois van maken. Maar moet je eens voorstellen dat als hij daar bezig is, natuurlijk de Sahaba die keken hem aan en dachten van wat gebeurt hier? En deze hadith ken je allemaal. Maar kijk nu naar de reactie van de Sahaba en kijk hoe Mohammed sallallahu alaihi wasallam jou en mij verbetert. Hij loopt, hij urineert, de Sahaba hebben zoiets van wat doet hij nou? Eentje die wil dan opstaan, de andere die zegt die wil. En Mohammed sallallahu alaihi wasallam, het enige wat hij dan aangeeft, laat hem niet schrikken. Laat, totdat hij klaar is. Rust. En geef dan aan op dat moment, namelijk, als hij klaar is, jij, sta eens op, pak een emmer water en giet dat daar over die hoek. Dat is 1. Even eerst het probleem oplossen. Hoe kunnen we het probleem oplossen? Nou, alhamdulillah, met water, er is toch zand daar, met water en klaar, het probleem is gewoon opgelost. Waarom moeten we daar een heel groot probleem van maken? Waarom moeten we bijna het gebouw alsof het gebouw ontploft? Vaak zijn er mensen tussen ons die van een mug een olifant kunnen maken. Die van een klein probleem, wat heel makkelijk op te lossen is, het grootste probleem maken in de familie en families uit elkaar gaan. Het grootste probleem maken in moskeeën en jama'a uit elkaar gaan. Het grootste probleem maken in de umma uit elkaar gaan. En als je kijkt naar het probleem, was het misschien met 1 gesprek op te lossen. Was het met 1 mooi advies op te lossen. Maar wij houden ervan om een probleem groot te maken en erger te maken. En juist om te zeggen, ja, ik heb het opgelost, of ik heb het ontdekt, of ik zag het. Ik heb hem gelijk aangesproken. Mohammed sallam zegt tegen diegenen die juist willen opstaan, rust. Laat hem, hij is bezig met plassen. En wetenschappelijk, subhanallah, en kijk de hikam van de ahadith en van de sunnah van Mohammed sallallahu alaihi wasallam. De wetenschap, vandaag de dag, de medische wetenschap bewijst, namelijk als iemand aan het urineren is, en jij laat hem schrikken en die krijgt een shock,
is de spier die normaal gesproken het urineren eigenlijk regelt, kan dan springen. Met andere woorden, je hebt dan geen controle meer of je plast of niet plast. Alles kun je niet meer tegenhouden. Zoals jij en ik nu kunnen tegenhouden en op tijd misschien naar de wc gaan en dan pas plassen. Als jij staat te urineren en je schrikt, die spier kan springen. En als die springt, betekent jij hebt geen controle meer. Als je moet plassen, dan plas je. En Allah Azza wa Jal, kijk, subhanallah, de hikmah van Mohammed zegt tegen ze, nee, laat hem niet schrikken, laat hem klaar. En als hij helemaal klaar is, roept hij hem bij. En geeft hij hem mee met een glimlach. En de mensen die staan hem eigenlijk, die willen hem al bespringen. En hij laat hem gaan zitten. En met liefde, met barmhartigheid, met een glimlach zegt hij tegen hem, dit gebouw hier is niet gemaakt voor te plassen of te ontlasten. Dit is een eervolle plek. Die wij gebruiken voor de salah, voor de dikker enzovoort, voor zittingen. Meer heeft hij niet gezegd. Hij was onwetend, hij zag al gelijk, deze weet niet wat de waarde is van dit gebed. Hij zag alleen een schuilplek zoals hij altijd in de woestijn is, als hij in een boom zit of als hij ergens in een gebouw zit, misschien daar eigenlijk zich gaat urineren. Hij weet helemaal niet wat dit is. Hij denkt misschien is het gewoon een plek waar je bij elkaar zit en tegen de zon. Maar nu heb ik hem uitgelegd, dit is het gebedshuis. Dit is niet voor die zaken. En daarom, alsjeblieft, dit wordt alleen gebruikt voor de salat en zo. Moet je eens voorstellen, Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, deze Arabi die doet dan de dua. En zegt, ja Allah, Allahumma arhamni warham Muhammad, wa la tarham ma'ana ahad. Oh Allah, vergeef mij. Wees mij barmhartig. Oh ja, en wees Mohammed barmhartig. Kijk waarom? Hij heeft mij op de beste wijze geadviseerd. Hij heeft rahma met mij getoond. Hij heeft mij op een menselijke manier niet aangevallen, niet in elkaar geslagen, niet uitgescholden, niet... Nee, op een barmhartig. Dus ja Allah, wees mij en hem barmhartig. Maar de rest, wala tarham ma'ana ahada, die wilde mij pakken. Dus laat hun maar... Nee, voor hun geen rahma. En dan zegt Mohammed sallallahu alaihi wasallam natuurlijk... Allah Azza wa Jalla rahma is allesomvattend. Waarom doe je dat beperken tot jou en mij laat? En glimlacht en het probleem is opgelost. Het probleem was opgelost, geliefde broeders en zusters, binnen 3 minuten. Hij gaat met hem zitten, hij verbetert hem. En daarna, de hadith tot de dag van vandaag, leren wij hieruit. Maak een probleem niet groot. Moet je eens voorstellen als de sahaba op hem af waren gelopen, hadden ze hem misschien in elkaar geslagen. Wat staat hij te doen? Nu is alleen maar die hoek, komt urine op. Maar als hij dadelijk omdraait, ten eerste je ziet zijn aura. Dat willen we niet zien. Dat is al een volgende fout, een grotere fout. Ten tweede, hij maakt zichzelf helemaal vies. Nu heeft hij alleen maar die hoek vies. Weer een fout. Derde, hij begint te lopen of te rollen of weg te rennen, hele moskee vies. Zie je, subhanallah, hou het probleem klein, dan is het makkelijker op te lossen dan wanneer je het groter gaat maken en daar nog grotere problemen moet oplossen. En deze hadith moeten we reflecteren op alle problemen. Als jij ziet dat een broeder of zuster iets harams doet, denk eerst na, als ik naar hem toe ga, wordt het probleem groter of kleiner? Vanaf het moment dat jij het probleem groter maakt, wacht totdat iemand komt met wijsheid die juist het probleem kleiner kan maken. Maar dan ben jij en ik niet de geschikte persoon voor die nasiha op dat moment. Want soms willen wij iets verbeteren en maken wij het erger en lopen mensen zelfs weg uit de moskee. Ik kom iemand hier verbeteren omdat hij misschien met een bepaalde kapsel hier rondloopt of een bepaalde t-shirt met een bepaalde tekst. Hij is net zijn eerste gebed in de moskee. En ik spreek hem, ja, kapsel. Ja, de salli op net. En Allah. Ga je voor Allah staan met zo'n t-shirt, met Tupac erop of weet ik veel erop. Taqillah, ja, gita. En die persoon die verlaat de moskee, komt nooit meer terug naar de moskee. En nu mag jij me uitleggen, heb jij het probleem groter gemaakt? Of heb jij het op een nette manier verbeterd zoals Mohammed zoals hem zelf altijd is? Die kapsel, hij komt dichter bij Allah. Allah nodigt hem uit zelfs met dat kapsel. En jij en ik jagen hem weg. En hij verlaat het gebed misschien helemaal niet eens de moskee. Hij verlaat helemaal het gebed. Heb jij het probleem groter of kleiner gemaakt? Enzovoort. En de voorbeelden zijn zat, maar ik wil jullie de tijd natuurlijk, die zit mij achterna. Geliefde broeders en zusters. We zien een ander voorbeeld van een grotere zonde. Nu hebben wij voorbeelden gezien van mensen die fouten maken die ze niet weten.
Iets wat ze niet wisten en daarom die fout hebben gemaakt. Maar kijk hoe Mohammed sallallahu alaihi wasallam omgaat met zelfs mensen die weten dat iets fout is. Want sommigen zeggen, ja oké, als je het niet weet, doe je het niet. Maar als je het weet en je die fout doet, nee man, die mag zelfs een paar vuisten krijgen. Want dat is gewoon terminaal. Dat is gewoon die rasrasa, die moet je harder houden. Subhanallah. Mohammed sallallahu alaihi wasallam, een van de metgezellen, komt naar hem toe en de chef is bekend. Natuurlijk, deze hadith is ook bekend bij iedereen. Je moet je even voorstellen wat Aisha radiyallahu anha aangeeft. De profeet sallallahu alaihi wasallam, ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an qat. De profeet sallallahu alaihi wasallam heeft nog nooit iemand of iets geslagen. Nooit. Zegt Aisha, zijn vrouw, die zijn hele leven en zelfs nog lang na zijn leven heeft geleefd. Die zegt, ik heb nog nooit, Mohammed sallallahu alaihi wasallam heeft in zijn leven nog nooit iemand geslagen of iets geslagen. Met zijn hand. Zelfs niet een vrouw. Ze benadrukt dat. Want in die cultuur was een vrouw slaan misschien heel makkelijk. Want dat is een zwakke onder de samenleving. Wala imra'atan, wala khadiman. Zelfs de werkers heeft hij nog nooit geslagen. Kijk bij ons. En dan zegt ze, illa, natuurlijk is er dan een uitzondering. Illa en yujahid fi sabilillah. De enige keer waarin hij de handen gebruikte, was op het strijdveld. Tegen een vijand. Jihad fi sabilillah. En met thuis, of met iemand die een fout begaat, of iemand die een zonde begaat, of iemand die domme actie uithaalt, of iemand die zelfs iets harams of ergs doet, of Allah zelfs verandert, heeft hij nooit, maar dan ook nooit zijn handen gebruikt. En daarom zie je dat mensen, als zij, subhanallah, fouten maakten of fouten hadden, durfden ze naar Mohammed sallallahu te komen. Er zijn mensen, en er zijn mashayikh en ulama en ouderen enzovoort, daar durven jongeren niet naartoe te stappen van, ik heb iets fout gedaan. Want hij weet, de anderen die maakten met de grond gelijk, al met de blik en met de tong, en met misschien zelfs een hele preek over hem de volgende grond. Hij weet, wat moet ik dan bij hem terecht? Kijk hoe Mohammed ze durfden op hem af te komen, dat ze wisten, ik word eerlijk behandeld. En ik vind een rahma bij hem. En dan komt iemand zelfs naar hem toe en zegt, ja Rasulullah, dan leef is zina. O boodschapper van Allah, geef mij toestemming om zina te plegen. Geef mij toestemming betekent, hij wist dus al, het is haram, het is verboden. En nu, dit is mijn zwakte. Dit is mijn zwaktepunt. Ik wil daar los in kunnen gaan, dus hij komt naar de profeet sallallahu alaihi wasallam. Het feit al dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam jongeren op hem durfde af te lopen, zelfs met dit soort zaken, geeft al aan hoe zijn rahma en omgang was met jongeren. Dat ze alles durfden te vragen. Dat ze alles durfden erin te gooien. En dan zegt, en moet je eens voorstellen, de sahaba staan erbij. Die zeggen, wat hoor ik? Dilli bi zina? Laat mij zina plegen, geef mij toestemming. De sahaba die kijken, die willen beginnen al uit te schelden van, wat doe je, wat een vieze, hoe durf je zo? Ze beginnen eigenlijk al en dan zegt de profeet zal ze laten. En hij haalt hem dichterbij. Ga zitten. Met een hand op hem, dicht bij hem, wederom met een gezicht wat niet oordeelt, met een blik wat niet oordeelt, en heel dicht bij hem brengen. Liefde tonen. Barmhartigheid tonen. Oprechtheid tonen van mijn hart nu rechtstreeks naar jouw hart. Lichamelijk contact en mijn hart maakt contact. Niet alleen mijn tong. Mijn hart en mijn lichaam maakt contact nu met jou. En hij doet hem dichterbij en hij gaat nu inspelen op zijn logica. Hij kon hem zeggen, wat doe jij? Jij viezerik, jij mujrim, jij zani, jij zindiq, jij fasiq, jij taqillah. Zoals al een heleboel illa ma rahimallah zouden doen. Maar hij doet het anders. Hij pakt hem dichtbij en fluistert hem in en zegt, Atarallahu li ummak. Zou je dit wensen voor je moeder? Bom. Wow, daar waar anderen op allerlei manieren reageren, komt Mohammed sallallahu tot de kern. Tot de logica. Even was die jongen zwak en stond hij niet bij dit soort zaken stil, dus moest hij een spiegel voorgehouden krijgen. En dat hebben wij allemaal. De zonde die wij begaan is omdat wij soms die spiegel vergeten. Want als wij die spiegel weer voor ons herinneren we weer. Want iedereen weet dat namelijk dat hij fout iets doet. Dat hij iets fout doet. Of dat hij iets haram doet. Maar soms, omdat wij zwak zijn, vergeten wij die spiegel. En Mohammed, het enige wat hij doet, sallallahu alaihi wasallam, hij pakt een spiegel en doet die voor hem. En zegt, Atarallahu li ummak. Hij zegt, ja, ik zou het nooit wensen voor mijn moeder. Hij zegt, en dat zal nooit iemand ook wensen voor zij. Het zal altijd wel een moeder van iemand zijn. Atarallahu li ukhtik.
Zou je dit wensen voor je zus? Dat iemand gewoon een zina met haar kan plegen? Bam, de volgende pijl komt in. Logica en hart en spiegel en hij zegt, nee ja, Rasulallah, ik zou het ook niet wensen voor mijn zus. Hij zegt dat zijn allemaal zussen van anderen. Niemand wenst dat. En zo gaat hij door. Atardahu li khalatik. Zou je dit wensen voor de zus van je vader? Nee, en wederom, bam. Zou jij dit wensen li khalatik? Nee, bam. En hij heeft nu, na een paar keer zijn logica en hart te hebben getriggerd. Oké, nu is het duidelijk van, ik kan jou geen toestemming geven. Dit is haram, maar begrijp jij nu wat jij aan het doen bent? Ja, niet alleen haram, nee, je moet ook begrijpen wat je aan het doen bent. Waarom het haram is. En wat voor pijn enzovoort, de emotie moet erbij. En nu zie ik dat jij klaar bent, weet je wat hij daarna dan ook deed? Dan als laatste doet hij dan namelijk de dua voor hem. En zegt, Allahumma gfir dhanbah, wa tahhir qalbah, wa ahsin farjah. Mohammed legt zijn hand, nadat hij hem klaar heeft, legt hij zijn hand op zijn borst en zegt, ja Allah, Allahumma gfir dhanbah. Ja Allah, vergeef zijn zonde. Misschien heeft hij er al een paar begaan, of misschien wilde hij nog een paar begaan. Ja, Allah vergeef hem. Hij heeft zwaktes, zoals wij allemaal zwaktes hebben. Allahumma ighfir dhanbah, wa tahhir qalbah. En reinig zijn hart, dat hij niet meer eigenlijk die zwaktes heeft. Wa ahsin farjah. En bedek en eigenlijk beveilig zijn geslachtsdeel, zodat hij dit alleen maar in het halal zal gebruiken. Moet je eens voorstellen dat iemand dus komt toegeven, geef mij, ik ga zondes begaan. Ik wil een zonde begaan. Ik wil de fout ingaan. En dat wij dan dua zelfs voor hem doen. Voor een zonde. De meeste van ons die maken hem helemaal met de grond gelijk. Schelden hem uit. Verjagen hem. Verketteren hem. Misschien zelfs uit de familie of misschien uit het huis worden gezet. Want zij of hij heeft die zonde begaan. Hij heeft zina gepleegd of zij heeft zina gepleegd of hij heeft gedronken, hij heeft drugs gedeeld, hij heeft dit. Dus willen we het liefst zelfs mensen helemaal een kruis er doorheen. Mohammed als een doet juist dua voor. Doet ze dichterbij halen. Opent de deur van rahma. Probeert ze hun hart te bereiken om te veranderen. En tilt ze op naar een hoger niveau. Maar vergeet ze niet in de dua. Vergeten wij onze mensen en onze zondaren en onszelf. En zeker mensen die fouten begaan. Niet in onze dua. Vaak hebben de mensen hun teksten al klaar op Facebook en op WhatsApp over iemand. Hun teksten klaar met hun mond. Maar nog nooit hebben ze dua voor hem of haar gedaan. Vraag je het aan hem. Heb je dua voor hem of haar gedaan met salat al-fajr? Die ene waar jij niet over het roddelen bent. Waar jij niet over het lasteren bent. Dat die fout is en dat hij haar dit doet en dat hij dat doet en een verleden heeft. Heb jij salat al-fajr aan hem gedacht met dua? Heb jij haar in jouw gebeden meegenomen dat Allah hem of haar die zonde wegneemt, vergeeft en sterker maakt dat hij nooit meer die fout maakt? Vind je vaak dat ze dat absoluut niet doen, maar de tongen slijpen op elkaar. Dat is waar de meeste in uitbrengen. أقول قولي هذا واستغفر الله لكم فاستغفروه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Geliefde broeders en zusters, de fouten, de voorbeelden zijn er zat. En een ander voorbeeld om snel, en misschien wel een van de laatste voorbeelden, ik heb er zoveel hier voor jullie, maar de tijd dringt. Maar moet je eens voorstellen, dit is iemand die nog de zina wilde plegen. Nu kom ik met een ander voorbeeld, weer een hoger niveau. Iemand die zelfs naar de profeet sallallahu alaihi wasallam komt en zegt, luister, ik wil het niet plegen. Ja, Rasulullah, tahhirni, reinig mij. Met andere woorden, geef mij mijn straf, zodat ik gereinigd word. Hij zegt het, en Mohammed sallallahu alaihi wasallam zegt tegen hem, wayhak, irja, fastaghfirillah wa tub ilayh. Wayhak, met andere woorden, wee jou, wat doe jij? Ga weg. Vraag Allah om vergeving en keer berouwvol terug. Moet je eens voorstellen wat hij deed. Iemand komt naar hem toe en zegt, Allah, ja, boodschap van Allah, geef mij mijn straf, tahhirni, maar reinig mij. Weet je wat wij zouden doen? Wat heb je gedaan? Minimaal. Wij willen heel graag weten, kievesh. Helesh. Met wie? Hoe lang? Hoe waarvoor? Maar hoe dat? 87 vragen, misschien zelfs nog meer dan welke geheime dienst dan ook, stellen wij dan aan die persoon. Mohammed sallallahu zegt tegen hem, hij zegt tegen hem, hij zegt tegen hem, wayhak, ga alsjeblieft weg, vraag vergeving aan Allah en tub in Allah. Vertel mij niks. Deze man, Ma'az ibn Malik, die gaat weg. Maar het zit hem nog steeds dwars. Bij een volgende gebed komt hij weer. De moskee weer. Komt naar de profeet sallallahu en zegt, ja Rasulullah, tahhirni.
Ik kom, reinig mij. Mijn zonde die ik heb begaan, ik wil daarvan af. Mohammed sallam zegt tegen hem, Wayhak, istaghfirillah, wa tub ilayh. Ga, vraag vergeving aan Allah en keer berouw terug. En hij vraagt hem nog steeds niet wat. En dit, keer op keer op keer na 4 keer, moet je je voorstellen, 4 keer. Bij de 4e keer ziet hij dat die man gewoon zoveel constant blijft terugkomen en zo spijt heeft, dat hij tegen hem dan ook eigenlijk aangeeft. Hij komt naar hem toe en zegt, Fima Allah. Na de 4e keer, hè? Dus 4 keer weggejaagd. En dan zegt hij best tegen hem, wat heb je gedaan? En dan zegt hij tegen hem, Tahirni min az-zina ya Rasulullah. Ik heb zina gepleegd. Moet je je voorstellen, zelf toegeven. Niet via dit, ik heb gehoord, ik heb screenshots, ik heb dit. Nee, hij geeft zelf toe. Zelf. En hij komt bij Mohammed sallam. Weet je wat Mohammed sallam nu doet? Niet zoals wij het zouden doen. Safi, hij heeft het zelf gezegd. Klaar, nu kan ik losgaan. Nu dit, nu dat. Ja, zijn, ja, vader, ze gaan helemaal op de grond. Zien jullie deze viezerik? Jaag hem hier weg. Hij mag hier nooit meer komen. Dit is, Mohammed sallam, die hoort dit. Hij geeft zich misschien mentaal niet stabiel. Hij zoekt namelijk een excuus voor hem. Want als hij mentaal niet stabiel is, kunnen we zeggen, Safi, maar er is iets tussen jou en je schepper, Allah Azzawajal vergeeft diegenen die in slaap zijn, of misschien onder druk zijn, of mentaal niet stabiel zijn. Zij zeggen, nee, jouw boodschap van Allah, hij is gewoon goed bij verstand. Hij is niet verstandelijk beperkt of zoiets. Oké. Asher, heeft hij misschien gedronken? Want misschien is de alcohol en zegt hij nu allerlei zaken. En kunnen we het op de alcohol schuiven? Daar hebben wij een excuus weer. Iemand staat op van de metgezellen, loopt naar hem toe, ruikt aan hem en hij zegt, nee, ja Rasulullah. Hij heeft niet gedronken. Dus hij is helemaal kamil in wai. Weet je wat Mohammed sallam hier dus heeft gedaan? Zelfs als iemand toegeeft, hij zoekt excuus voor hem. Wij doen het tegenovergestelde. Wij zoeken juist bewijzen in plaats van excuses. Mohammed sallam zoekt excuses voor jou. Als jij een fout zou hebben begaan of jij een fout zou hebben begaan, zou heel de moskee zoeken naar bewijzen tegen jou, maar Mohammed sallam zou zoeken naar excuses voor jou. En zou meedenken met jou, nee, zelfs dingen die jij niet opkomt, zegt hij, misschien heb je dit gedaan. Misschien was het alleen zo. Misschien heb je dit. Hij zoekt excuses, want Allah Azzawajal, Mohammed sallam, de rahma, die willen jou niet straffen. Die willen dat jij berouwvol terugkeert naar hem. Vergeving vraagt, opnieuw begint. En inderdaad, de mensen die willen juist anders. Die willen juist het lief spreken, zwart maken, op een lijst zetten en inderdaad de vernietigingen zien gaan. Kijk wat de rahma van Mohammed sallam. En als laatste zie je dan zegt hij oké, hij heeft toegegeven en dit en de getuigen en dan geeft hij aan oké, nu mag hij zijn, geef hem nu maar zijn straf en reinig hem daarvan. Je moet je voorstellen dat iemand naar de profeet sallallahu alaihi wasallam toe kwam en zei, o boodschapper van Allah, ik zei tegen hem, ga naar Mohammed sallam toegeven. Met andere woorden, zei hij, door mij, ik heb dat namelijk al gehoord en ik zei, ga naar Mohammed sallam, je moet gereinigd worden. Mohammed sallam, hij dacht dat hij iets goeds deed. Mohammed sallam draait naar hem toe en zegt tegen hem, als je hem had bedekt, was het veel beter voor jou geweest. Als je hem had bedekt, was het veel beter voor jou geweest dan dat hij hem stuurde naar mij. Had het tussen hem en zijn schepper gelaten. Had dua voor hem gedaan. Mohammed sallam, ze brengen iemand die, een sahabi die drinkt. Kijk, zoals we zien, dat natuurlijk zijn zij de beste van de mensen na Mohammed sallallahu alaihi wasallam en beter dan ons. Maar ook zij zijn van vlees en bloed en hebben tekortkomingen. En één die dronk. En elke keer als hij dronk kwam hij zijn straf. Werd hij weer, maar werd de andere begonnen te vervloeken. Daar is hij weer, die dronklap. Skeri lachor, mabrashi hshim, mabrashi dit. En Mohammed sallam beschermt hem en draait om en zegt, hou op. Wallahi innahu yuhibbullah wa rasul. Hou op tegen hem, want wallah, hij houdt van Allah en zijn boodschapper. Hij is een dronklap. Hij houdt van Allah en zijn boodschapper. Iedereen van ons heeft tekortkomingen. De ene voor de drank is hoe we daarmee zouden moeten omgaan. Talloze voorbeelden, maar het is altijd, ik vraag Allah Azzawajal ons laten behoren tot degenen die altijd terugkeren naar Allah voor hun dood. En de shahada uitspreken tijdens onze dood. En de verdeels en aardig doen binnentreden naar onze dood. Mogen Allah Azzawajal ons barmachtig zijn. En mogen Allah ons barmachtig laten zijn met zondaren en mensen die fouten hebben. Mogen Allah Azzawajal onze ouders barmachtig zijn. Degenen die daarvan overleden zijn, mogen Allah hun graven verlichten.
en een tuin van de tuinen van het paradijs laten zijn. En mogen Allah hun Firdaus al-A'la doen binnentreden. En hun samen met hun families daar doen terechtkomen. Degenen die ziek zijn onder ons en netwerk en familie en hun vrouw en noem maar op allerlei verzoeken hier, mogen Allah hun genezen. Mogen Allah hun reinigen met deze ziekte van hun zonde. Mogen Allah hun in rang verheffen bij Allah Azza wa Jal. En pas hun ziel nemen als hij tevreden over is. Mogen Allah Azza wa Jal onze zonde bedekken en vergeven. En mogen Allah Azza wa Jal ons altijd van hem doen houden. En mogen Allah van ons houden en van Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Ik vraag Allah Azza wa Jal om mij te vergeven. Al datgene wat ik fout heb gezegd van mij, de shaitan, al het goed is van Allah. Subhanahu wa ta'ala bil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.